Het is weer zoiets koken met Ton. Ik ga eens even een putje kegelen en misschien krijg ik er nog te eten wie gewoon eens heel... Hé, dat is een bowlingbaan geworden. Olaf, kom met. Ik ben benieuwd of we hier nog te eten krijgen. Goedemiddag, Sjors. Dag Tom. Goedemiddag. Goedemiddag. Sjors, wat is dit hier allemaal? Je staat niet geboet, we hebben wel naar keken. Please, kom eens de bowlingbaan op. Tom, dat is pas nu van 1 april. Is geen 1 april meer. Nee, is geen 1 april op. Vin heeft het 1 april overgenomen van Vera helemaal. En de jongen heeft zich prachtige bowlingbanen erin gelaten. Je kunt bowlen en je kunt kegelen. Dat Dus is heel ik moet me goed. dat eigenlijk voorstellen dat we eigenlijk buitenlands kunnen eten en op zijn remuns kunnen bowlen. Juist. En op zijn roemings drinken. Ja, dat wil er sowieso Dat niet. is, ja, dat is Het de wijntje bedoeling. komt er al aan. Wim gaat vandaag hier het werk doen. Dat heet Thai. Dat zijn echte Hallo Vietnamees. Thij. We hebben van een keer, Alle soorten. hier is het ontvangstcomité. Helemaal dat werk doen. Tuurlijk. En ik ga kijken wie er uit. Weer goed. Waar kom jij vandaan? Ik kom uit Vietnam. Vietnam. En jij? Ook uit Vietnam. Alle twee. Alle twee. Vietnamese keuken? Eigenlijk is de bakblad is echt van Japan van gerechten. Nou, ik heb een beetje lange tijd om te leren in de Chinese horeca en om te leren. Nu bijna 26 jaar ik in de keuken gewerkt. Ik laat me verrassen, wat gaan we maken? Ja, ik ga u. Wij hebben in Salem, wangen, kambas, biefstuk en lamrekken en nasi bami erbij. Olaf, verblijven vandaag hier, jong. Maar Jos, ik zie niet toch heel lange dingen als we toe hadden, hoor. Ja. Want het spek mis ik, de worstjes mis ik. Die worstjes. En de koteletjes. De spek missen niet, want dat Nee? is het overig is wel. Oh ja, nee, Ja. ik heb me gedaan als voorgesteld. Ik kon de man Ja. niet in de ketel kijken. Dat Nee, doe ik geen niet. spek. Maar ik had vroeger altijd de barbecue. En toen ook gespecialiseerd in warme en koude buffetten. Mhm. Maar goed, dit is hun vak en niet mijn vak. Olaf, kom eens Ieder- even kijken, jong, wat die allemaal voor ingrediënten hier hebben. Want het is toch al, ik heb veel van het krijgen allemaal. Ja, Wat is dat? Eigenlijk, ik knoflook. Knoflook, wat is dat? Zout? Dit is zout en dit is zout gemixt. Mix? Ja, eigenlijk is de nasi bami, wij is in de keuken. Mhm. Maar niet bij het bakblaadje. Ja, ja. Maar vandaag ik besouw alleen bakblaadje voor u. We gaan eens kijken, we gaan beginnen. Oh. Ho, ho, ho. Zo, eerst gaat Is bak en braad. Dus dat is geklassificeerde boter. Hé, hier, wat zie je, de kok hier. Hé, en zo een putje bolen, zie je dan nog uur de goal. En nee, je op de achtergrond, je weer er tussendoor al met je niet hier naartoe. Hè. Een beetje worteltje stronger, hè? ja. In? Waar heb je dat precies geleerd? Bij de Chinees? Ja, bij Chinezen. Ik heb de lange tijd in de keuken en geleerd. En dan. Maar doen ze dat ook zo in Vietnam ongeveer? Of Nee. niet? Nee, nee. Alleen in Nederland. Het is eigenlijk een beetje Nederlands-Chinees is het eigenlijk. Ja. Beetje van Nederlands. Nederland, Chinees. Ja, Japan. een beetje anders. Ja, een beetje mix. Ja. Nou, dat is het geheime receptje zout, hè? Ja, eigen mix. Dat is een eigen mix, dat is geheim, dat zegt er niet. Maar ik volg dadelijk wat eronder zit en dan kom ik er vanzelf achter. Jos, vind je dat zelf ook lekker, jong, dit? Ik eet elk weekend eet ik zo 3 keer van. 3 keer? Dus dat wil toch Hey, wel zeggen, dit is wel springende race. Ja, ja. Olaf, kijk eens hier, springende race, zeg. Dansende race. dus dan weet ze wie lekker dat het is.
Oh, dat was peper, denk ik. Dat is, weet ik niet. Dat is prei, hè? Ja, ik fraai. Ja, dat is even duidelijk, hè? Dat is toch van het kipje, hè? Oh, kijk eens hier. Olaf, kijk eens hier, zeg. Ik hoef niet te vragen, waar is het Ah, wijntje? nee. Volgens mij, kijk dat aan mij. Het is zo'n tongedonde. Wat is dit eigenlijk? Dit is chili saus. Chili. Chili wen. Ah, wat er weer de santé, hè? Ongelooflijk wie de springt, hè? Eigenlijk is het klaar. Wij komen nu in de tweede Fase. met Bami. Voor de bami. Ah, de nasi is eigenlijk klaar. Zei er mich net. Hé, dat wist je niet dat ik Vietnamees spreek, hè? Dat wist niet eens, hè? Maar ik versta dat allemaal. Maar ik leer hem wel Limburgs. Ja. Ja, eerst in Limburgs. Want, Ja, een beetje moeilijk. Kom maar. ik leer hem wel Limburgs. Hè. Ik ben alleen niet zo'n wortelen fan, maar ja. Ja. Ja, eigenlijk Dat is ken alles. ik. Hij houdt niet van wortelen. Hè? Jij ook niet, hè? Nee. Goed zo door. Dus u zit echt shorts eigenlijk, we hebben hetzelfde klaargemaakt en wie nasi, hè? In principe, ja. In principe is eigenlijk hetzelfde, hè? Ja, maar eigenlijk werk is. Nou, Shorts, je zegt een lange van gehad, hè, jong? heeft heel veel veranderd. De wanden zijn helemaal aangepast naar bolen en dergelijke. Veel nu bowlingbanen, wat we straks al zeiden. Maar dan nu dat hier eindelijk bowlingbanen kwamen in gemeente. Ja, het is een beetje tegen mijn hart in, want ik ben vervent kegelaar. En dat we met Finn, dus de nieuwe baas, kunnen praten. Laten dus 2 kegelbanen liggen, dan kunnen we toch nog Een putje keer. met onze eigen club nog kegelen. Maar de bowlingbanen is inderdaad meer vraag naar als het Maar- Hollands kegelen. Het is niet zo verkeerd dat dit hierin is gekomen. Ik heb niks tegen dikke joh met die kaartbuffet en Nee, het is een hele goede zat van hem. ja, ik heb nog nooit gezien eigenlijk dat Chinees en bolen samen kunnen gaan, maar hier ziet dat te gaan. Dat is helemaal uniek. Ja, dit vind ik sowieso al uniek wat ik hier zie. En dan ga ik nu nog Limburgs leren, dan wat willen we er nog meer aan tijd. Nee, laat het fijn zo kalm wie er nu kalt, dan versta ik hem tenminste. Ik versta er geen woord van, maar dat doet er verder niet toe. Maar, Ja, ik ook denk niet zo. nou, dat zijn wel behoorlijke borden nu. Dat is alleen voor Olaf. Is dat alleen voor Olaf? Dat is alleen voor Olafje, Olaf. Doe kun je hem ook met hem doen aan het programma, jong. Knoopje in het maakje, hè. Zijn we al klaar, hoor? Zijn we klaar nou al? Ja, ik ben op plaatsen geweest, dan soort ze de hele middag te wachten en dan had ze nog niks, hè. Maar hier gaat het super snel, zeg. Wij kijken nu in Vletje. Oh, we gaan er door. Wat wil- Oei, oei. Wat wilt ze eten voor gaan? We hebben in Salem, maar in Kisse. Wat moet ze hebben, Olaf? Ja. Salem, bangang, kambaat, biefstuk en lam. Kijk, Hij heeft graag biefstuk. biefstuk voor u. Hij is geen viseter, dat zie je ook aan hem, hè. Nee? Zo! Olaf, kijk eens zo, jong. Hé, en nog een muziekje erbij, hè? Hallo? Ja, wat nu? Nee, Sjors, hij waar muziek aan het maken hier. Oh, maar geen muziek, ja. Ja, ik zie het, nu Nee. best aan het weer, Kijk. kameraad. Nu best echt aan het weer. Luister dan, hij heeft eerst geleerd in de Efteling. Een kabouter met die dingetjes. Ja, ja. Ja, dat heeft hij. Nee, ik in Appelen. Ja, ja, Eigenlijk is in ijscream verkopen. Ah, ijscream verkopen. Ja. Aha. En dan, ja, dat is wel een grote stap van het ijs naar de bakplaat, hè? Hoch, Olaf. Wordt ze vanmiddag niet te kussen meer, jong. Dat is nu klaar. Je zit in een flinke hampel knoflookrij, niet?
Wat moest je erop hebben? Nee. Ja, ik kom. Maak niet zoet voor mij. Och Olaf, ik zei de bord zo klaar jongen, dan moet er een tempo maken, want anders wordt het kaart. Zo zitten de mistlampen even aan. Kom een tweede, wat salem voor je, ja? Ja, een beetje zalm is goed, ja. Tom, we zijn een echte Remondenaar, hè? Heb je hier wel eens ooit gekegeld of ergens anders? Of gebouwd? Gekegeld heb ik joh, heel veel. Hoe hoor dat? Boy, ik vreugde me Ja. van kegelen, ik zal het dat precies doen, Ja. liggen zongen te liggen. Op het Elfenmeer. Ach, maar het zijn Duitse kegelbanen. Ja, maar Dat ik ben zijn een halve Duitser. Ja, nee, dit is Hollands kegelen. Ja, maar ik dacht zo, dan En moet ik we hier nog met een beboden. naaie kameraad tegen. Ik vroeger kind van de Sterrenbrouw van dat Ja, cafeetje. heel vroeger. En dan werd ik weer zaad en daar heb ik het niet gedaan. Ja, dat was een heel dik bij mij staat. Dat weet ik. Ja, maar nou dan hebben we ons allebei verbeterd. Hè. We hebben ons helemaal verbeterd, we Goed. zijn netjes op gaan passen. Ja. En bolen, heb je dat ooit gedaan? Zeker heb ik geboeld. Maar jongen, ik kan niet zoveel bowlingbanen opnemen. Opnemen, Ja, ik ben geweest. Ja. Maar Jos, Maar ze zijn niet wat voor sportman dat ik ben met ja, one ja, pack. geweldig. Je bent ook afgevallen, zeg ik. Hè? Nee, dat is bedrog. Twee ons Wat 200? afgevallen. Nou, zet er maar een nulkaart op. 20 kilo kist. Nou ja, Ja, de geluisterd niet, maar dit is zo. Moest meer op de TV11 kijken. dat kijk ik elke keer nog. Ja, Van doen de nieuwe programma's wat ze hebben. zo was ik eerst, hè. Ja, maar heel toen de boek in. Nee. Even kijken wat er gaat gebeuren. De zalm is klaar. Nog Ja. niet- ja, een beetje Knoflook erbij. een beetje knoflook erbij voor de kussen. Kijk, want er was altijd zorgen dat de meisje wat ze wil kussen. Oh, knoflook, ja, dan merk je het dan niet. Dan kan ze kussen, dan maakt het niet groot. Hop. Klaar. Hop. En Jos. Ziet er goed uit, jong. Ik moet niet zoveel wien hebben, hè? Ik ga niet. Hè? Ja, Zo. Dat een begin te kort nee. Dit zit toch wel gelijk doet, hè, jong. Ton, het gaat, ik zou zeggen, Och nee, ik ben een lieve. ik zal het als gas hier. Oh Zal ja, ik dat- helpen, hè? Dat, kijk, eindelijk weer te wakker. Ja. Kunnen ze dat door krijgen in de zaak? Nou, ik help hem nog elk weekend met. Dan ga ik weekend. Ik ben binnen zoveel hier Als vroeger. als vroeger. Ja, maar de 1000 wel, Gera. Tuurlijk. Dit is wel. Ik zal eens even de nasi proberen, jongens. Heel apart. Ik doe dit werk nu pas bijna 60 jaar. Dus ja, Jos, maar dit is wel heel apart, hoor. bij mij is het heel goed. Ik begreep nu pas waarom dat zo hier nu nog iedere dag zit. Zo, dan moest je Ik zal ik ook iedere dag willen komen. Zo, ze Heb me- je niet een ruimte voor mij dat ik iedere dag naartoe ja, kan ik heb komen? er acht. Eigenlijk rest me nog één ding te zeggen. Wil je ook een keer in het programma zien koken met Tom de Jeugdtoes of Jeugd op de Zaak? Bel even op naar TV11 en verzin door. Of info@tv11.nl. Smakelijk eten, zou ik zeggen. Oh. Oh. In Vietnam hebben ze daar ook bowlingbanen. Ja, wij hebben toch in de grote stad, in dorp. Wij hebben niet En wat zeggen ze er dan tegen? Bowling of Zeg je- bowling? gewoon de bolen, toch hetzelfde. Zus je nu dat ik die taal spreek, bowling? Ja. Hop. In Thais ook bowlen. Dat de bolen is in international the water bij de inlands. En het verschil tussen de bowlingbal en de kegelbal, weet je dat? Nee, eigenlijk in de kikkelbaan is in Vietnam heb nooit. Nooit, hè? Nooit. En de bowlingbaan, dat is veel interessanter, want er zit een gaatje in de bal, of niet? Dat wist dat niet. Bowling, 3. Dat is nog nooit gekegeld, hè? Jazeker, zeker. Gebold, hè? Jazeker, dat verbeeld ik het. En een kegel is het eindgaat. Dat weet ik. Dan zeg je toch 1 in een kegel en toen is me niet goed kan. Nee. En dan zei toen direct 3. Ja, een bowlen. Ik doe toch liever bowlen, met z'n 3 eetjes. Ja. Smakelijk eten, jongens, hè.